4 artiesten uit Peel en Maas zijn door naar de halve finale van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours, het LVK. Maandagavond werden de halve finalisten bekendgemaakt. De Breurkers uit Panningen met Mosse Kieke, Pim van Wielik uit Kessel met Goeiedag en Koen Jansen uit Balo met Vastelovend samen bereikten de volgende ronde van het LVK. Daar gaan we allemaal voor, hè? Maar we geven het een kans. En ik kan alleen zeggen, hoppa! Ja, we zijn door, geweldig, super. In de laatste 60, hè? Dus, had ze het een beetje gehoord? Zeker, dat hoopt ze altijd. Maar ook gedacht? Gehoopt, heel erg gehoopt. Is er 2 wel en een einde niet. Maar ja, dan denk ik wat een geluk dat ze dat wel mogen hebben, die 2. Zeg nog even wel welke 2. Pim van Wielik en Marleen Rutte. Ja, en Karel en John hebben het helaas niet gered. Voor het eerst in 13 jaar niet in de halve finale. Nou, de Piem. Nou, ja, heel even, dat is er niet bezig. Maar ik kan op ik kan het goed relativeren. We hebben er jaren in gezeten. En ja, eens is het een keer tijd. En ja, en dan gebeurt het. En dan, ja, oké, dan zit ze er niet bij. Maar volgend jaar gaan we gewoon weer. Ook Alaaf Airlines uit Helden met het Limburgs paspoort is door. Net als Inteliste uit Neer. Op vrijdag 2 januari vindt de eerste halve finale plaats. Deze wordt live op L1 uitgezonden. In januari meer beelden van deze bekendmaking in het programma Vastelovend in Peel en Maas op Omroep PNM.